Hallo allemaal. Hallo allemaal. Hallo allemaal. Hallo allemaal. We gaan vandaag een leuke dag beleven In het Limburgs Museum. We gaan nu een workshop volgen. en speurtocht doen. En we gaan ook nog een rondleiding volgen. Ik heb al heel veel porselein geschilderd en dit gebeurt er dus als je porselein schildert. Nou, het is echt porseleinverf en dat betekent dat je dadelijk als je klaar bent ook een briefje van mij meekrijgt. Wat je ermee moet doen als de verf droog is, want je kunt het dan in de oven bakken. Ja, mijn favoriete doeding, dat vond ik van de dag wel het schilderen. Het leukste vond ik de workshop. Oh, de workshop. Ja, de workshop vond ik heel erg leuk. Ik vond het wel cool dat we echt zo'n laboratoriumjas aan mochten. Porselein schilderen bordjes, dat doe je niet elke dag, zeg maar. Worden deze workshops vaker gedaan? Er worden in alle vakanties de workshops gegeven, maar niet altijd deze. Deze wordt nu gegeven omdat we een tentoonstelling hebben over servies. Maar als we een andere tentoonstelling hebben, dan hebben we ook een andere workshop. En meestal is dat iets met knutselen of zo. Maar dus elke vakantie is er iets speciaals te doen voor kinderen. Wij gaan nu de piekenspeurtocht doen. We gaan nu naar de eerste opdracht. Ook de piekenspeurtocht was heel leuk. Die vind ik wel leuk, want ik had hem nog nooit gedaan. De piekenspeurtocht. Het maakt het museum wel gewoon helemaal top en zo. Hey, je kan in het ei kijken. De aarde? Wow, wat mooi. Ja, hier staat de duivel. Knopjes. Wacht even, die koe en die is schattig. Nee, ik vind geschiedenis niks aan. Ja, ik vind geschiedenis bij ons is wel saai, maar hier wordt het op de een of andere manier een beetje leuk gemaakt. Het is op een leukere manier. Wat is dit voor Romein? Wat denk je? Een krijger. Een krijger, een soldaat. Alles bij elkaar wat hij bij zich had is wel 40 kilo. Hij is best wel zwaar. Ja, hè? Ik vond de rondleiding vond ik wel leuk. En leerzaam. Ik vond het ook heel leuk dat ik die spullen mocht aanraken. Ja, zoals dus de maliënkolder. Want normaal mag je bijvoorbeeld in een museum, dan mag je spullen, die mag je niet aanraken of pakken meestal. En ik vond het wel jammer dat we de schoenen niet aan mochten. Wow, dat lijkt net echt. De foto kun je het zien. Het rapportcijfer, denk ik. Ik denk toch wel een 9. Een 9. Mijn cijfer is natuurlijk een 10. Ik vind het Limburgs Museum helemaal te gek. Er valt veel te doen, ook voor jong en oud. Het is heel interessant en leuk, dus... Nee, niet hoger, ik ben er een 10.